bericht uit Marokko. Mijn moeder is ziek. Ernstig ziek. Dilemma. Hoe kom ik Nederland weer in als ik naar Marokko ga? Als illegaal. Maar dat ben ik nog steeds. Lukt het me nog om opnieuw een visum te krijgen voor Nederland? Ik besloot om naar Marokko te gaan om mijn moeder te zien. Met pijn in mijn hart neem ik afscheid van mijn vriendin. Ik weet niet of ik ooit terugkom. Achteraf gezien was het een goede keus. Ik voer lange goede gesprekken met mijn moeder over mijn leven in Nederland. En het is goed weer in Marokko te zijn. Maar ik mis mijn vriendin enorm. We willen zo vaak als we kunnen. En ik kom tot inzicht dat ik met haar samen wil zijn. Hetzelfde geldt voor haar. Ik vraag een visa aan. En ik besloot om, als het me lukt, een verblijfsvergunning aan te vragen. Gelukkig gaat de goede kant op met mijn moeder. En alsof dat niet mooi genoeg is, krijg ik mijn visum. Met tranen in mijn ogen neem ik afscheid van mijn moeder en mijn vader. En ik keer in het vliegtuig naar Nederland. Ik moet naar vrienden en politie voor een gesprek. Ik overhandig ze de benodigde papieren. Die worden doorgestuurd naar het hoofdkantoor in Alphen aan de Rijn. En die sturen zij het weer naar END. En die zullen over mijn lot beslissen. Ik mag van de politie niet werken en het land niet verlaten zonder toestemming. Ik besloot om weer terug te gaan naar school. Mijn doel is het halen van mijn NT2-examen. Dat is het hoogste wat je kunt halen voor Nederlands als tweede taal. Slecht nieuws uit Marokko. Het gaat weer niet goed met mijn moeder. Ik moet naar haar toe. Naar het politiebureau om de stemming te vragen. Die ik krijg. 3 dagen mocht ik naar Marokko. Voor mij is dat genoeg. Het lijkt alsof ze iets voor mij gewacht heeft. 3 dagen breng ik door met mijn moeder. Ik vertel haar dat ik van haar houd. Ze vraagt mij te zorgen voor mijn zussen. Op de 3e nacht overlijdt ze in mijn armen. Ik zou jullie missen, mijn kinderen. Het zijn haar laatste woorden. Het lijkt alsof ze van alles verlost is. Vertrokken is naar een prachtige plek ergens anders. Ze lag vredig en rustig op haar bed. Dit was de laatste nacht die we samen doorbrachten in het huis. Ik val ze lastig bij de ND. Bel ze werkelijks om te vragen hoe het zit. Wordt steeds met een klauwtje retreat ingestuurd. Don't call us. We call you. Maar geduld is een schone zaak. Op een dag krijg ik te horen dat mijn dossier is de leiding gestuurd. Ik ben met het politiebureau en wonder zo waar, ik mag mijn ID komen ophalen. Wat dat betekent? Dat ik weer mag gaan werken. Ik zou blij zijn. Maar er is iets in me gebroken, lijkt het wel. Ik denk dat het te lang heeft geduurd allemaal. Maar het is beter dan niets. Ik hoef in ieder geval niet meer onzichtbaar te zijn. En zij kunnen mij er niet zomaar uitkicken. Nederland. I'm here to stay. Je kan assisteren aan de slag of de hoofdkantoor van Zeeman. Trots als je pauw ben ik. Of ben ik aangenomen voor mijn Frans. Meneer, hoe zeg je dat in Frans? Meneer, telefoon uit Frankrijk. Ik baal. Ik ben serieus genomen voor mijn ICT-werk
En niet als stok Frans. Ik weet dat ik een enorm achterstand heb opgelopen, maar is dat een reden om mij als de eerste de beste vertaalmachine te gebruiken? Waar je aan de voorkant Franse woorden in kunt proppen die aan de achterkant weer Nederlands uitkomen? Niet terugkijken. Maar waarom? Mijn kennis van het Frans maakt me anders. Uniek. Ik denk dat het belangrijk is dat we uit moeten gaan wat van jou uniek maakt. Gebruik wat je hebt. Mijn kennis van Frans was mijn redding. En dat zag ik niet. Nu zeg ik, het was het beste wat mij overkwam. Want dat was groei. Een stuk groei. Groeien. Daar gaat het om. Want wat niet groeit, dat groeit niet. En wat niet groeit, dat niet groeit, dat niet groeit, groeit niet? Zoiets? Ik heb enorm veel geleerd aan leertraject voor rolmodellen van Toekomstacademie. Leerzaam om naar mezelf te kunnen kijken. In contact te komen met lotgenoten, mentoren, met soortgelijk geschiedenis. Wat ik leer, geen verhaal is hetzelfde. Het is te belangrijker dat zoveel mogelijk verhalen worden verteld. Wat ik weet, rolmodellen zijn onmisbaar. Om mezelf aan te kunnen spiegelen. Dit ben ik nu en dat ben ik dan. Maar dan op mijn eigen manier. Geen leven, geen mens is hetzelfde. De man in the mirror weer. Ik heb zelfs een filmvlog gemaakt over mijn situatie. Die is uitgezonden voor de statushouders. De gedachte dat ik anderen tot steun kan zijn, geeft mij een gevoel van voldoening. Mijn reis, mijn journey, is niet voor niets geweest. Integendeel. Yes. Alles draait om de verbinding. Zonder verbinding is alles zand. Doelzand. Pak je kansen. Weet dat je ze hebt en pak ze. Dat probeer ik mijn kinderen mee te geven. Denk vrij. Begrensingen, weg ermee. Prop zit de prullenbak. Maar niets is voor niets. Dat vertel ik ze ook. Je moet hard voor werken. En dan kan je alles bereiken. Ik vertel ze dat de essentie van het leven komt van binnenuit. De yogi Sadhguru zegt, the only way out is in. Zij hebben een sociale leven. Ze leven vrij en gelukkig. Wij vallen om te leren staan. Sterker te staan. Val je, ga je op je snout, droog je tranen en wees blij. Je komt er sterker af. The hard way. En daardoor sta je sterker. Einstein zegt, failure is succes in progress. En dat is echt letterlijk. Val je, dan ben je goed bezig. Val je niet, dan word je zo bang om te vallen, dat je stopt met lopen. Stilstaat. Stagneert. Wil je veranderen in een lantaarnpaal of een boom? Natuurlijk wil je dat niet. Discipline is cruciaal. Als je iets in je hoofd hebt, vasthouden en doorzetten. Jij vastbijten als een piranha. En nooit meer loslaten. Dik baronie. Dik chocolade. Ga uit. Vanuit wat jij hebt. Ga niet bedenken wat iemand anders hebt en dat dat voor jou ook werkt. Nee. Wat jij hebt, voor jezelf gebruiken. Jij bent jij. En hij is hij. En zij is zij. Wat heb je te bieden? Wat maakt jou anders? Wat kan jij gebruiken om toegang te krijgen tot wat jij wil? Blijf niet steken in negatieve gedachten. Ik word gediscrimineerd. Ik word buitengesloten. Ze willen mij niet. Ze vinden zichzelf beter. Ik ben 100 keer afgewezen voor werk
So what? Weet je met hoeveel mensen we zijn? Weet je hoeveel mensen per dag worden afgewezen? Denk je dat Bill Gates, Elon Musk, is geweigerd? Onthoud, soms is een tussenstop nodig om je doel te bereiken. Je kunt niet blijven focussen op één ding. Ik wil schilder worden en ik koop een kwast. Nee, er is mijn schilder werken. Hij leert jou trucs. En dan voor jezelf beginnen. Wat ik doe als ECT? Model en figurantenwerk. I love it. En ik zou mijn verhaal op toneel zien. Hey, waarom niet? Sky is no limit. You talking to me? You talking to me? You talking to me? I'm talking to you. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his way. No message could have been any clearer. If you want to make a world a better place, take a look at yourself and make that change. Wij vallen om te leren staan. Sterker te staan. Val je? Ga je op je snout? Droog je tranen en wees blij. Je komt er sterker af. The hard way. En daardoor sta je sterker.